Kloon voor mij steht, für de glimlach in het leven. Iedereen had zijn zorg. Maar de carnaval, de vastelavond en ook de Kloon is toch even dat Spaß maken met elkaar. Even die zorg lossen voor wat ze zijn, die zijn er morgen vroeg ook weer. Beetje Spaß maken en plezier. Die samenwerking en het samenverbingen, dat is voor mij Boches. En dat speelt voor mij ook de Kloon voor een rol. Dus ik zou wel een beetje hebben, wanneer hij langs loopt of met de auto langs vaart. Dan kijkt ze even naar dat beeld wat dadelijk onthuld werd. En dan ding er door aan. 3, 2, 1, ja! Ich war in der Sümpenwelle laufen in die Corona-Zeit und so ich da das Ding so Sümpenwelle. Ich denke, ja, Bogus haben wir das noch nicht. Bin ich nach der Karnevalsverein gegangen, habe gefragt, Jungs, ist bei euch Interesse, für das zusammen mit mich zu organisieren? Und gerade op datzelfde moment is Antoine met datzelfde vuurstel ook naar de BVV gegaan. Ja, Antoine, ik ga het bij het bestuur neergelaten, het bestuur zat. Ja, weet je, het is een ding wat in de deur moet staan en niet alleen van de verein is. Dus van onze verein werd je zat van, wenn voor mij kunnen werken, durven dat, maar we kunnen niet het initiatief nemen. En de voorzitter had ons toen samen in contact gebracht en morgen niet zo eens een keer een glas bier gaan drinken en op een bergveldje uitgewerkt. En daar is de start met je weer. Natuurlijk had ze een kunstenaar nodig om het beeld te realiseren. En ik wist wat er aan die goed. En ik vroeg gewoon dus met de telefoonnummer er aan die gebeld. En gevraagd van, Andy, wat vind je ervan? Ja, wat vind ik ervan? Zo, ik zou natuurlijk wel een heel leuk initiatief. Dat is meteen aan mee. En ja, dusdanig is het dan ook zo gekomen. Wie lang ik erover gedaan had, zo, ja, qua voorbereiding en alles. Dat is toch wel aardig het mond eigenlijk geholpen zo. En du hast natuurlijk niet alleen de voorbereiding van het beeld. Het moet ook vergunningen regelen, medewerker voor de gemeente krijgen, materiaal uitkiezen. En ja, dat ganze proces, al met al toch een Mark, wat had het geduurd? 1,5 jaar had alles bij je gedaan en we moeten natuurlijk een hoop geld ook bij je krijgen. Daar hebben we ook de Pascal met ingeschakeld, omdat hij toch wel een goed netwerk had in verenigingen en grote sponsoren. Dus uiteindelijk hebben we met de Bokkerslui de verenigingen hebben we toch bij je gekregen. Ja, we hebben vooral voor de hand- en spandiensten gezorgd, maar ja, vooral zoals al gezegd wordt. Natuurlijk ook veel geld moeten ophalen en we hebben ook geprobeerd door natuurlijk een aantal sponsoren bij elkaar te krijgen om het beeld te kunnen realiseren. En ik denk dat ik daar wel een steentje aan kunnen bijdragen. En ja goed, het overgrote deel van het werk is door de heren gedaan, maar ik denk dat ik op hier en daar wel een beetje aan kan bijspringen. Ja, ik denk zelf, en dat was ook een beetje het idee voor ons allemaal bij je, voor toch de vastelovend, voor toch een start te maken en de machine te beëindigen. En dat had er Andy ook proberen in dat beeld een beetje te verwerken, dat we van iedere vereniging daar verwerkt hadden. Ik noem maar een prinsensteek, had je er een verein, daar hadden een prins. Voor de muziek hebben we op de hingerzie laten zitten en een schöne muzieksleutel. En zo hebben we toch geprobeerd voor alle vereins een beetje erbij te betrekken. Ja, we wensen van Heijus Kieks had ze de Kalix Emmer. Dat is kenmerkend voor Boches en de carnavalsverein Kalk en de Box. Dat is het logo, het wapen voor Boches. Prinsensteken, caféprinsen, vereinsprinsen, whatever, weet ik maar prins mag nemen, prinses. Herkent zich daar. De muzieknoot hing er op de rug. Voor alle vereins wat muziek maken, de slagarena, de harmonie, de fanfare. De streek die is eigenlijk van de Zoevelen. Kloon zelf. En de kloon zelf, dat is natuurlijk het carnavalssymbool. Ja. Bokkes kent ook jonge type, dat duurt me overal. Die bokken zullen ze je kijken, wat dat nog weer zal. Bokkes kent ook jonge type, han roept door niks te steen. Al hand vier op, je kan niet aan de box. Dat is ons alle lief. Al hand weer op, je kan niet aan de box. Dat is ons alle lief. Kijk, hartelijk dank.
voor het brengen van de Bokkers en Slager heen. De kloon van Bokkers! De kloon van Bokkers! De kloon van Bokkers! Jongens, voor jullie zeggen drinken en dit vieren. Jutta, dank je!